belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. De druk op minister Dorothy Peters-Janga van Gezondheid, Natuur en Milieu is aan het oplopen. Dat meldt de Extra vandaag op de voorpagina. De krant weet te melden dat er deze week waarschijnlijk 2 claims tegen de minister ingediend zouden worden. Vanuit de politiek zijn er verschillende partijen die vinden dat de minister zich moet verantwoorden voor enkele zaken die ze tot nu toe verkeerd gedaan heeft. De druk op de minister neemt daarmee toe, zo concludeert de krant. Op dit moment gelden er op Curaçao restricties voor de oprichting van nieuwe toko's en minimarkets. Daarbij gaat het om een zogenaamd moratorium. De huidige minister van Economische Ontwikkeling, Rui Sandro Seintje, speelt volgens de Extra met de gedachte om dat moratorium op te heffen. Op die manier zouden meer mensen een toko of minimarket kunnen beginnen en dat is goed voor de verdere ontwikkeling van de economie, aldus Seintje. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar mesora, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Dit weekend is opnieuw op Curaçao een man overleden bij een verkeersongeluk. Het gaat om Nigel Gregory Sambo. Hij kwam om het leven bij een verkeersongeluk in de buurt van Soto. Volgens de politie raakte de man wegens nog onbekende redenen de macht over het stuur kwijt en kwam in de Mondi terecht en knalde met zijn auto tegen een boom. Daarbij werd hij uit de auto geslingerd en overleed kort daarna. De man droeg geen veiligheidsriem, zo stelt de politie. Wereldwijd wordt met zorg gekeken naar de verspreiding van de nieuwe coronavariant die de naam Omicron heeft gekregen. De Curaçaose overheid heeft sinds gisteren een inreisverbod gesteld voor mensen die in de afgelopen 14 dagen in Botswana, Swaziland, Lesotho, Namibië, Mozambique, Zimbabwe of Zuid-Afrika zijn geweest en nu naar Curaçao willen reizen. Het verbod geldt niet voor Curaçaoenaars of voor bemanningsleden van luchtvaartuigen die daadwerkelijk in die landen zijn geweest. Inbrekers hebben dit weekend geprobeerd kleding te stelen bij modehuis Europa. De onbekende inbrekers lukten het wel om daadwerkelijk binnen te komen in de zaak, maar op het moment dat ze de kleding mee wilden nemen ging er alarm af en wist de security heel snel aanwezig te zijn. Daardoor is de inbraak verijdeld. Er wordt al lange tijd op Curaçao gesproken over de aanpassing van het pensioen. Nederland heeft in een van de voorwaarden voor de coronaleningen gesteld dat Curaçao op korte termijn de pensioengerechtigde leeftijd moet verhogen naar 66 jaar en in 2023 naar 67 jaar. De huidige minister van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn, Roetmilda Larmonie Cecilia, ziet meer in andere aanpassingen. Er wordt op dit moment gekeken naar de invoering van een inkomensafhankelijk pensioen. Er zijn nog geen concrete plannen, maar de minister laat aan de Extra weten dat er over nagedacht wordt.
Het werkbezoek dat prinses Beatrix aan Curaçao heeft gebracht is afgelopen zondag afgesloten. Het was een geslaagd bezoek. Het stond in het teken van natuurbehoud en de effecten van de coronacrisis. Verder sprak de prinses onder meer met jongeren op het eiland en was er aandacht voor het onderwerp van armoede bij alleenstaande ouders. Afgelopen zondag liet de prinses weten dat ze genoten had van het bezoek en dat ze heel erg veel van Curaçao houdt en dat ze snel hoopt weer terug te kunnen komen. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.